Een aardig meisje reageert op mijn allerlaatste vlog. Deze vlog is de laatste. Maar ja, dat is dus heel net zo. Maar goed, de weekend hier reageert. Vooral uploaden op vaste basis. 3 keer per week. Plus drone shots. Zo die vrouw, dus hier een vrouw hier, die denkt wat dit is. Ah, goeie. Neem mij drone ontvleen, ja? Dat je denkt wat jij al, hè? Hè? Ja, nee, het is net mega in drone. Zullen we eens even zien dat er de auto val je kent? Ik wil de drone even kwijt. Ik weet niet waar het hinderflyen is, maar ik ga maar even instellen dat we weer rondkomen, maat. Dan kan ze gewoon een return te weer naar home, weet je wel? Dat goed, het komt er allemaal naar beneden. Komt er precies, dan landt er precies weer op een plak. Daar heb ik hem opstijgen laten. Nou. Precision landing. Zullen we hier echt nog even landen? Zie je het punt? Daar heb ik hem opstijgen laten. Nou. In principe hoe is er helemaal niks te doen, is dat? Dan is dat ding gewoon zelf landen. Geweldig. Ja, verdomd. Wat is het een machine? Ik woon ook in Leeuwarden. Jammer. Net echt stapje. Zo jammer wezen. Net stopendood. Geen waaijong maar in clickbait. Anders wordt het nog culturele haat. Lulke volgers in haar elektrisch blauwe diesels naar Ljout in haatparade. Naar je kantoorke. Kantoorke? Wat een beetje even respect voor het kantoor, hè? Waar dit, Jan? Wie is er wel bij? Heet die man Mike Comment? Ja, die is Mike Comment inderdaad. Mooi nou, Mike Comment. Dit is een kantoor, ja? Ik ging kantoorken. Doe maar even rond hier. Shit! Vier ton voor de video best. Dat gaan we regelen, man. Geweldig. Ja, als eerst zou ik graag mijn excuses even aanbieden willen voor het maar het stapje van de vlog. Ja, dat is natuurlijk heel gewoon net zo. Ik ging gewoon terug met de vlog. Sterker nog, ik ben alweer aan het vloggen. Zie je, je bent even aan het schilderen in? Ja. Kijk, je schildert nou eerst geel. Ja. En dan komt er straks, als het goed droog is, een lijmlaag overheen en dan wordt het bladgoud. Ah, ja. Oké. Ja. Is het duur, bladgoud? Ja, bladgoud is duur. Het is bijna 24 karaat. Dus, ja, ja. En het zit hier gewoon zo in het openbaar hier op een hek? Ja. Ja, je kan er niks mee hoor. Nee? Nee. Wat dan? Het is heel dun, hè? Nou, praten jongen. Hey. Praat je ook Fries kan het? Ja, ik maak je filmpje voor YouTube. Oké. De Frieske vlogger. Oké. Ken je dat? Ik heb er wel eens van gehoord, ja. Ja, hè? Ja. Oh, echt weer? Ja, hè? Oh. Ja, ik heb in mijn auto altijd Radio Fries. Hoi, zullen we even verder zijn? Goeiedag, hoe is het met jou? Ik ben allemaal ook op de zeemer. Sorry? Ik ben allemaal ook op de zeemer. Allemaal. Allemaal? Ja. Het is spreken met de goden, protestanden, mijn geboorteland. Ook natuurlijk wat de baby man is 60 graden snel gegooid, dus 16 meter en 18 miljoen. De ouder vergeet achter, dan kan ik wel de oude man toch naartoe komen. De oude wordt nu begint. Op het tweede vakantie in Ede. Ik vertel iedereen 24, 25 mijn gebeurtenis. Mijn leeftijd is 46, maar ik ben 47 jaar, 14 jaar. Nee, Oké. Propaganda. Zo heeft weer een wolken en story, dat is wel leuk. Hoe nu begint je? Ja, nou ja. Oh, ik ga weer verder. Ja, ik ga weer verder, hè? Dankjewel. Tot ziens, hoi. Ik moet zeggen, de verstikken er altijd vol van me. Op een gegeven moment, ja, had je dan 2 keer vrij, gaf ik verzet net om te redden, dan wordt het een beetje apart natuurlijk. Maar ja. Ja, zo'n die squan, dat ben Ode Squan, Ode Nike Janoskis. En ik maar eerst even een nieuwe squan had. Goeie. Dat is wel het apparaat. Kunnen ook in uitzoomen of? Nee, dit is ja, gewoon inzoomen maar. Ah wel.
Inzoomen, uitzoomen, dat kan Ja. nee, net verder dan dit. Ja, dat deed je net, ja, het best toch? Zo, maar wat hij om mijn nekken? Tijdmachine. Een tijdmachine? Ja, het is een klokje. Oh, ik denk, je kan in de tijd reizen. Oké, nou, het beste. Nou, zo, ik ben hier even bij Errol hier. Die had even een paar creëerders kontjes van mij, denk ik. Hey, denk het als jij ze mooi vindt. Ja, Tadaa. dat is zwart. We hebben winterskont, denk ik, wel net. Ja, niks winter, Nee? all year round. Zo, het ding is dat mijn maat is nogal grut. Ik ga even zien, deze ding, hè, deze die gaan, die ben dus maat 14 in de US, oftewel Europa 48 en heel. Dus het is vaak vrij lastig om skont te vinden. Zo. Geweldig. Is mijn neus goed? Schoon. Ja, op skoortje joh. Dit ben dus geen winterskool? Nee, ik ben niet winterschoon. Hey, misschien kun je nog even vertellen wat we moeten wangen, hè? L89 parade. Met de bus heen, met de camper. Ja, met de camper, als we al even prepareerd, zeg ik wel. Ja, Wat een mooi ding erop. de ding zit erop, de magneetbord zit erop. Dus eerst de camper in mijn magneetbord, klap je één op de ruit. Dan krijg je een dikke shout-out. Het is brain fuel, hè? Dit had ik gekregen van Friso Visser, die had dat bedacht. Van het meisje. Brain fuel. Dat is een soort van methode om te brainstormen en dan mag je eigenlijk een beetje inleven, bijvoorbeeld in een oorpersoon. Hoe zou een aap deze video aankondigen? Hoe zou een olifant deze vlog nou beëindigen? Weer een olifant, maar een heel lange snuit. Dus doe hem omheen en abonneer die, want deze olifant die blaast de hele boel. Geweldig.